Goedemiddag. Een snackbar onder Kamstraboren in Ljouwert is juist een slachtoffer geworden van een wapenen oerval. Twee mannen kwamen om 11:10 de zaak in en bedriegen een maaiwerker met een vuurwapen. De eigenaar van de zaak wist de oervallers het pistool aan te pakken en daarop binnen de oervallers voortgingen. De beide mannen binnen zonder buut uit night. We denken dat het wel een impulsieve actie was. Omdat toen de eigenaar verzet bood, zo snel uitnaaiden. En dat is misschien wel de gevaarlijkste oervallers, want zij zijn heel zenuwachtig. En ja, ze zijn in het bezit van een vuurwapen. En voor hetzelfde, als de jongens bang worden, dan broeken ze dat. Dus dat hier wel volle radar in de kent. De politie had nog een speurhoen inzet, maar die rekken het spoor kwijt. De politie denkt dat ze maar een scooter of auto verder gaan binnen. Hege bezitten van de midje in Tialf, koningin Beatrix wie bij de 1000 meter op het WK afstand. Om een oerestolve komt de koningin aan en het muzikaal onthellen van zelfs binder pommeranten die haar opwachten, liek als voorzitter van de KNSB Doekle Terpstra en commissaris van de koningin John Jorritsma. En ik borgmaster van de Zwan van het Jereveen is onwijzig. Welkom in mijn huis. Nou, maar geweldig dat u er bent. En dan zie ik de koningin haar plak op de tribune op. Ze zocht alleen nog de 1000 meter bij de vrouwen, maar had vol mij verskate reetrieders praat. En Jorrit Bergsma uit de Oude Boon is het tweede op de 10 kilometer op het WK afstand worden in Tialf. In een rechtstreeks duel zette Jorrit Bergsma zijn ploeggenoot Bob de Vries van der Houwen haast op een roentje efter staan. Alleen nog favoriet Bob de Jong wist in de laatste rit onder Bergsma's tijd te blijven. Hij zette de winnende tijd van 12:53 op het boord en pakte daarmee de vrouwtitel. Het brons ging naar de Amerikaan Jonathan Cook. En dan waarom naar Juster, want doe waren de 5 kilometer rijden en het was een spektakel van hoog niveau. Maar als uiteindelijke winnaar de man die hem dit hier weer waarom vjochtje moest, Sven Kramer. In een kolkend Tialf is Kramer uit de schroeven na zijn overwinning op zijn favoriete afstand. Toch de keuzes die ze maken, wordt deze natuurlijk ook wel weer extra belangrijk. Weet je rit een fusje 100 en het zien je liet je vallen. Wij trokken eigenlijk meer druk om te staan op deze 4 kilometer. Dan moet je hem eigenlijk winnen. En zeker dat er dan zulke 10 voor je in worden. Gewoon absoluut goed. Zij fusje en zij zegt je. Dan dat is net om een nacht. En dat het dan, als je dan kent het wel op het juiste moment is mooi. En het Heerenveen Holland House moet een jaarlijks weeromkomend evenement worden bij internationale reetriedwedstrijden. In het centrum van het Jereveen is een tentendelset dat festiviteiten binnen die te krijgen hebben met de WK-afstanden in Tialf. De organisatie is in handen van de gemeente en ondernemers. Ze willen de reetriedfans naar het centrum loeken. De kroegen hebben altijd op een steun om de barretocht. En wat we juist willen is meer publiek wat oors net naar het centrum komt, om dat naar het centrum te trekken. Dus je moet aanvullend wijzen op het publiek wat sowieso al naar het centrum komt. In de tent is onder andere live muziek en rond de tafel parteren met gasten uit de reetriedrood. De tenten werden al rond de dagen net groot vol, maar de organisatie wil dat het de tijd krijgt om een begrip te worden. Een grote groep van de Iepenbieren basisschool in Akrum hebben van de middag geld inzamelen voor 2 Afghaanse klasgenootjes. De broerke Samadi van 4 en 4 weer oud binnen in Nederland binnen, maar drie nou mij haar ouders uitzetten worden naar Afghanistan. De ouders binnen al 4 lien haar een thuisloon vlecht. Om geld in te zamelen voor een nieuwe procedure had een groep ouders een sponsorloop georganiseerd. Die moet €3000 opbrengen. De organisatie denkt dit bedrag wel ophellen te hebben. Reddingsmaatschappij KNRM is op zoek naar 100 stroomwachten voor de Friese Waadeilanden en daarom weer een selectiedag in Stiens. De sollicitanten moeten 3 testen trorinnen, een zwemtest, 400 meter zwemmen in 8 minuten, een persoonlijk parteer en ik moeten ze een groepsopdracht waan om te zien hoe ze geerwerkje kennen. Uiteindelijk bleven er 100 mensen oer die het oplaten worden tot lifeguard en van het simmer inzetten worden op de 4 Friese Waadeilanden. Een soort droktejoet bij de milieustritten in 12 Friese gemeentes. Bewoners konden daar vergeest compostwaai hellen. Omdat Friesen haar een afval goed skieren, willen 12 Friese gemeenten en afvalverwerker Ommerin wat veromdwan. Ze delen in totaal 224 ton compost uit tijdens de jaarlijkse compostactie. Dat komt al op 3 kilometer kroden vol. Om misschien ergens ook wel iets terug te geven aan de burgers van Friesland. Friesland
ieder geval de inwoners van Friesland, die scheiden gewoon heel erg goed. Met name GFT-afval. De compostactie wordt alle jaren houden. Voor de afvalverwerker is het goedkoper om compost van het greenafval te maken als het te verbanen of te stwatten. En de bezieker, die had vergeet compost. Voetbal dan. Cambuur spelen juist de thuiswedstrijd in FC Den Bosch. Op voorhand een lastige wedstrijd, want de Brabanders staan op een 4e plak in de competitie. De Ljouters domineerden in de wedstrijd in FC Den Bosch Justerjon. Dit is al na 30 seconden een prachtige onval via Ozan Turk. De eerste grote mogelijkheid voor Cambuur, maar keeper Bezois weet te redden. De ingooi van Vosselman een paar minuten later komt bij Bob Schepers. Maar ja, die houdt Daan van Dinter eerst een trilke en wordt deze goal dus terug te Orkad. Maar het zei alles van de dadendrang van Cambuur Justerjon in de wedstrijd in FC Den Bosch. Een prachtige lange bal van Martijn van der Laan. Prima onder controle bracht door Martijn Barto. En hij scoort de 1-0 in de 23e minuut. Volsluit terug de vastsprong voor Cambuur. Dat een prima eerste jaloeren aanleveren. Op slag van rechts komt Den Bosch toch nog even in beeld. Hier, maar Vlug. Het schot van Vlug eindigt het liekwols op de voeten van Robert de Loeke. Maar het hier samen de 1-1 wezen kunnen. Dat wie de verhaal op een kop west, want Cambuur wie volle beter als FC Den Bosch. Hier gaat Van Dinter vreselijk in de fout. En krijgt Turken net te missen kans, zo'n je. Maar het chance van Bezois zorgt ervoor dat de bal nice gaat. En ik dit hier een beter lot verzinnen. De kopbal van Van Boksel op een latte. En zo creëert Cambuur kans op kans. Maar weet ze net meer dan 1 keer te scoren. Maar dat betekent wel 3 belangrijke punten in FC Den Bosch. Het waar dan taal een besluit. Joen en vannacht is er kans op mist. Het kwik zakken dan naar een gratis treien. Morgen eerst nog wat bewolking, letter meer zinnen. De temperatuur luidt dan een beetje leger als joet. Tussen de 12 en 15 graden. En dit wie het nijs in het kwart aan. Om 6 uur ben we er weer met een lange bulletin. Nou dadelijk keer je naar hier. Doeg.